landgenoten. Dit filmjournaal heeft de bedoeling om het regeringsbeleid op een der meest aangelegen punten nader tot u te brengen. Neem de beelden goed in u op en denk er nog eens over na als u thuis bent. De regeringszaak is uw zaak. Tot de maatregelen die voor het herstel van ons land onvermijdelijk zijn, behoort de lang verwachte en door de regering zeer gewenste geldzuivering. Deze geldzuivering is niet alleen noodzakelijk om zwarte winsten op te sporen en om diegenen die de zwarte winsten hebben gemaakt te treffen, maar ook omdat wij na 5 jaren van Duitse afpersing en bankroetierspolitiek zo berooid zijn als niemand voor mogelijk had gehouden. Aan de ene kant staat een buiten alle verhouding gestegen hoeveelheid betaalmiddelen die bij de bezitters de illusie wekt van rijkdom. Aan de andere kant is het nationaal vermogen in de goederen gemeten sterk gedaald. De beperking van de geldomloop dient om te verhinderen dat door een overmaat van geld niet loyale elementen de beschikbare goederen aan de markt onttrekken, terwijl mensen met kleine vaste inkomen hierdoor worden gedupeerd. De geldvernieuwing zal ongetwijfeld moeilijkheden met zich brengen. Het belang dat ermee gediend wordt is echter oneindig veel groter dan het ongemak. Het Nederlandse volk heeft getoond dat het een oorlog en een oorlogseconomie heeft kunnen doorstaan. Thans moet het tonen dat het daartegen opgewassen is. De pijn die de geboorte van een vredeseconomie met zich meebrengt, moedig te verdragen.